Me sarsote, oh, mi ate sarsote, mi sabita quando io dat yo kring baka, and mi sabita quando io woko makandra, bikawi ale begi. Iwamoro bulibi Mas raga de lokuno Manaweta duta cru Sranan Mi ati bruto Tibi luku yo Sranan Temchi viepina sote Where you go today Sranan So I'm tapu If you tango sodoro, next no demoro. Tiki wa fubi delegi a condredi. No abigi no anu, loco sabe tu. Befeta a un strepi, leki crabo ni wafari. De bigi swafu in the crebi. Meni pitali meshi Nata più strati Srana yum seti delibi Dati me peghi Ma srana kondre yu jakuto Moro leki sai papi fo If you know maluku you piki Fado mango doro Sranan
Goeie middag, volgers. Wie is Sranan? Ja, een beetje, hoe moet ik dat zeggen? Ulaswalo brada. En voordat ik verder ga, ik vraag iedereen, tenminste die me volgt, en ook echt iedereen, en ik voel arka poku, de alamang is ook een pis brede, alamang is ook voor survive. Mo aksi alasma, na ala les peki, taki 1 minuut stilte miwani. En na 1 minuut stilte, zei de me actie, omdat pu de nou, en voor de smasa aine oppo ete, voor de smasa ne begrijp alibi ete. Libi smafasi. Alama apuan krawa yeye, alama apuan systeem van denki. Manang alales peki, miwang echt 1 minuut stilte, of start nou, en dan moet beginnen aan mijn programma. Zo mensen, ik wil iedereen bedanken die het gedeeld heeft van een minuut van stilte. Velen zullen het begrijpen, velen zullen het niet begrijpen. Maar wanneer je in een onderneming zit en ik heb een aantal van ze van dichtbij gekend. Want de mij komt bijsani na foto, de mij komt doen de hustle. En allemaal zoeken een pisi nyang. Je moet weten dat we Surinamers hebben verloren die hun gezin, de man wil lukken de ma, de man wil lukken de pa. En dan wanneer je zo op social media en ook mensen die politiek doen en zeggen ja, het is een risico. Die mannen moeten zelf weten. Ik zie andere mensen zeggen, ach, de man sabasan, de man saptakasa gevallen. En zelfs toppoliticussen, top van de top. En als je naar ze luistert, dan praten ze onderling, maar ze weten niet dat andere mensen ook opnemen. Dan willen ze soms een sensatie van maken. Andere politieke partijen die zien het een kans om zogenaamd te gaan schoren met lijden van mensen. Dat familie die nood sma die nood de lomang sa emeki misbruik van politiek.
En als je zo naar de social media kijkt, je luistert naar mensen, je krijgt berichten van mensen, je volgt een aantal zaken. En men is jaren bezig met ordening. Men is jaren bezig met opzetten van alle soort goudordening. Met ordeningen van alle soort geweldige platforms. Dat is mijn pina. Dat is mijn gelukwam brede. Dat go fout. Ik go fout. Want ik had eerder in mijn programma van de vorige al gezegd. En a jari eidoro. En a gromama eis. Da walo mano sabi. Da yabi alasot bigimang. Yabi alasot takmang. Da de man go fu streka apresi. Fu tak nang apresi. Dan kan gisma schuld. Maar bovenop unu. In Luca isrefi in een spiegel. De acties refi sayudo. Al de mensen die politiek doen en willen doen. Dan moet je soms de historie ingaan. Voor 1 gram goud. Voor 2 gram goud. Kansen die jongens nemen. Zelfs vrouwen. Hebben jullie ooit met ze gesproken? Hebben jullie ze opportunities aangeboden? Regering? En als ik zeg regering, dan weten jullie wat ik bedoel. Voor de nieuwe volgers. Ik kom uit een buurt, Laturangu. En de meeste jongens, die zijn vaak daar. Die hebben familie daar. En de man zei bij go-to. De man zei zet de Sana Saramakastraat. Die hebben vaker deze jongens gezien. Gesproken. Wanneer er politiek gebruik en misbruik wordt gemaakt van hen. En dan heb je hele DNA die er sensatie van wil maken. En een aantal DNA-leden sensatie van maakt. Want zogenaamd willen ze politiek schoren. Maar laat zo gevolgd toch. Dan vraag je jezelf af. Is dit politiek? Messar uno jong. Jullie doen zo zielig. Alleen op politiek te schoren. Jullie lijken op mensen. Maar jullie zijn geen mensen. Je hart bloedt. Wanneer bepaalde gasten zit. They make a joke of it. En dan vraag je af. En iedereen die in politiek komt. En dan zie je. En je hoort ze. Kijk daar. Misbruik van politiek. Misbruik van de situatie. 48 jaar zijn we onafhankelijkheid. En we gedragen nog steeds
als kleuters en peuters. Een aantal van ze. Net als kleuters en peuters gedragen jullie. Jullie begrijpen niet het ergste. En wat er nog komt. Breng een dag door. Breng 2 dagen dag door nog. Ga met ze een keertje. Ga ze interviewen waarom ze dat doen daar. Dan heb je een paar grappenmakers, kleuters en peuters. Die denken van, ach, ik kan politiek erin scoren. Ik kan politiek ermee bedrijven. Want dat is jullie leven. Daarom zeg ik het weer. Laten we de DNA-kandidaten, die zogenaamde volksvertegenwoordigers, welke politieke partij de mensen gaat plaatsen. Ik heb het gezegd, ik heb niets te maken. Partijen moeten één ding weten. Plaats jullie mensen die daar kunnen praten. Niet DNA-kandidaten die deze A en B kunnen zeggen. Dat ze hun mensen niet kunnen vertegenwoordigen. Niet eens zinvol kunnen zeggen. Geen zaken kan regelen. Voor de mensen die zo hard werken, kans nemen voor een gezin. En dan maken jullie een lol ervan. Dan willen jullie gewoon allemaal in politiek gaan schoren. Met Lukunu. Met Arkuno. Mota opodema ai. En ik ga jullie blijven volgen, een aantal van jullie. I will target. En als jullie naar de advocaat voor me willen gaan, omdat ik jullie salaris heb zet, omdat ik alles voor jullie buiten zet. Ga jullie. Ga naar de advocaat. Ga naar de rechter. Soms begrijp ik ook de rechters niet. Ik begrijp dat heel openbare ministerie niet meer. Waar is onze recht? En wat is recht? Overal bemoeit politiek zich mee. Overal wil politiek een stem hebben. Zelfs in de tweede, derde, vierde, vijfde macht. Als dat politiek mag zijn, dan houdt het een keertje op. Maar wees voorzichtig. Politiek Suriname. Wees voorzichtig. Wees jullie voorzichtig. Het lijkt dat we geen recht meer hebben in dit land van praten. Het lijkt dat we allemaal soms hard moeten nadenken. En dan kijk je. Mensen zijn bang voor politieke rancune. Mensen zijn bang die in politiek zijn om met me te praten. Dat is mij bij me dat isap mire mangi odi dat pe isabito. En vandaag waren we op zondagmarkt. En ik zie een aantal mensen. Maar door politieke rancune, omdat er een paar hoge pieten van politiek daar waren. Mensen zijn met mensen bang om te praten. Omdat ze een beetje afhankelijk zijn van hun werk. Omdat ze op een positie zitten waar ze eigenlijk niet moeten, wel moeten. En als ze met Nankusim praten, Newara, dan worden ze thuis gezet. Dat is de situatie nu. Want de waarheid mag niet gesproken worden. Het leek erop
dat er een bepaalde elitegroep is in het land. En ik heb het daar gezegd, het lijkt een bepaalde, weet je, die soort groep, die kleine groep. Want zij mogen alleen maar rijk worden. Zij mogen alles doen. Maar ze vergeten. One day is coming. One day is coming. One morning is coming. One night is coming. One evening is coming. Ze vergeten. Dat ze een hart hebben. En dan moeten ze blij zijn dat ze nog ademen. Want ze vergeten soms dat we ook lucht nodig hebben om te ademen. Ze vergeten dat ze een hart hebben. Ze denken dat het een machine is die eenmaal 24 uur kan draaien. Want ze vergeten dat we van vlees en bloed zijn. Ze vergeten. Want ze denken dat ze een lange libie hebben. Want het is een soort van, don't worry, anytime, every time. En ze weten niet dat is de natuur. En de natuur met hun speelt. Je ziet hoeveel fouten ze maken. En ze zien hun fouten niet eens. Daarna, wanneer ze zien, hey shit. We hebben het verkeerd gedaan. Ik vraag ook aan ze. Uloba kondre. Uloba kondre echt. Want 80% heeft dubbele nationaliteit. 80% van ze zijn fake Surinamers. Zijn fake Surinamers. Ze doen zich als Surinamers voor. Ik weet niet als het demonen zijn die ze beheersen van een andere wereld. Ze hebben geen hart voor Suriname. Je gaat zelf zien na 25. Onthoud wat ik vandaag zeg. U gaat zelf zien. Iemand zegt maar, jongen, een president, hij doet een boeien. Een kondre, hij draait tof. En ik keek naar die meneer. Ik zeg, jongen, een kondre, hij draait boem, president, boeien. Maar volgens mij, na hij voet je rijdt toch? Je wisselt money toch? Yoshi. Natak jongen nan kusi jongen zomaar je wordt wraak. Je moest bij tekip tata boek bij jongen. Kijk hier, ik heb alles. Weet je, ik heb geld. Ik zeg niet toch, de klas te passen. Dan je zo in op zo'n des man nek, ze willen dom blijven. Lik des Sranan man. Zij dom. Doe je business, prani sani, make money. Maar hij vergeet. Dat je hebt make money. Dat je hebt libisma nodig voor flora. Je hebt libisma nodig voor Latour. Je hebt libisma nodig voor Brownsweg. Je hebt libisma nodig voor Guyaba. Ja toch? Overal is er een businessman. Hè? Maar is vergeten dat we elkaar nodig hebben. Want wanneer ik taartblad plant en die soproplo plant, moet ik gaan verkopen voor diezelfde mensen. Wanneer die moeie plant op pocky grond, en
hij een stad komt om te verkopen, heeft ze ook mensen nodig. Maar het lijkt alsof bepaalde mensen dat niet begrijpen. Dus we hebben elkaar nodig. En dan zitten we elkaar op te eten. We zitten elkaar te vernietigen. Dan heb je een aantal chamars daarboven. Clans. Geldzuchtigen. Grondzuchtigen. Die niet gunnen. Want ze denken, hun hart is van rubber. 1000 jaar gaan ze leven. 2000 jaar gaan ze leven. En dan kijk wat er met ze gaat gebeuren. Dat zal de natuur uitwijzen toch. Koluku. Maar ja, ik hoop dat mensen dat stukje begrijpen. En mensen die politiek doen dat begrijpen. En mij een keertje echt antwoord geven. Maar niet met fake accounts die me uitschelden en alle soort beschuldigingen zetten. Heb ik geen nieuws aan. If you put some me, je put some naar je true account, naar je true face. Dan moet pitchen you. Ja? Zo. SLM. Politiek, jongen. Hey, jullie kunnen jullie handen, ik ga het netjes houden, want bij wat ik contra. Unoman libo anu in bepaalde bedrijf, no? Unoman libo anu tak jere no, mika bedrijf draai, no? Mensen van de SLM. Mensen van de pensioenfonds SLM. En ik ga jullie fake news weer vertellen hoor mensen. Mensen van de pensioenfonds. Want er zijn een aantal mensen die zogenaamd die slimstemmers hadden gezegd. Die zogenaamd Suriname zouden redden. Ze ook pensioenfonds die met rust laten. En ik weet niet wie voorzitter is van die pensioenfonds. Kan u maar kan vertellen hoor. Wie is SLM voorzitter of directeur of wat dan ook van die pensioen van SLM fonds? En als het niet zo is, SLM pensioenfonds, en ik weet niet wie SLM volgt, en wie SLM pensioenfonds controleert, maar ook kan regering, if na je controleert een centrale bank en controleert pensioenfonds. Wet van transparantie, wet van openheid, niks unomapoti. SLM pensioenfonds. Kade een programma een journalistische actie. Aan wie worden gelden geleend? Wie betaalt rente en wie betaalt geen rente? Bij pensioenfonds SLM? Wie zijn de mensen die lenen bij pensioenfonds SLM? Politiek. Ulibo anu drape. En wat toesma. Want de logo SLM toe. Met alle soort functies. Die we nog niet weten hoeveel ze krijgen. Want iedereen is stil bij SLM. Iedereen is stil bij SLM. En documenten, verstoppen, want deze documenten mag niet lekken en je bent geen, mag niet lekken en zo'n sensatie weg. Want iedereen weet duidelijk dat documenten kan niet toch. Al die leningen documenten die jullie geven. En wie meespeelt en wie minder speelt. Wanneer de ondernemer wil lenen. Fisha rente.
Maar mensen ook wat money gewoon omdat aan mij doet politiek. Fake news. 0% rente. Terwijl man len want je ondernemerschap voor het bedrijf. Look om rente weer actie. Ala bangi opo rente ba. De opo baka januari. Maak jullie borstnat. Hebben jullie niet opgemerkt? Wat er opo money? Uno merk op. Dat systematisch de mij opo de money. Dus, voorzitter of directeur voor pensioenfonds SLM. En de SLM'ers. Uluku sani era. Ugo luku sani seipsa. Want misaptak de mijn rokot op mijn pagina terwijl blog naar de sanati. Want het mag niet verspreid worden. Mensen mogen niet weten. Hoe sabi? We maken ons niet druk. Wasan zo let op. Sranan. Sranan Uma. Uluku EBS rekening. Uluku telefoonrekening. Uluku watra rekening. Die tek alle de nota vanaf een jari wan 60 mong. Ja toch? Ugo luku. Do tegi mi sana verschil zei. En if we vinden uit. Want jouw minister voor Financiën takwant Sani. En ik schrok toen hij zei 1400 auto's worden elke dag getankt. Dat ben nou een sapere wagi dat derde. Want scoutbureau na wagi. Scoutbureau na wagi. Golukuno. 1400 auto's worden getankt. Minister Financiën. Minister Financiën. Graag een lijst te produceren. Waar die 100 auto's zijn. Bij wie die auto's zijn. Welke post of bureau heeft meer dan 10 auto's? Graag publiceren. Want 1400 auto voor justitie wang. Dan is dat voor het ministerie. Om een beleidsadviseur, minister. Want toevallig, misap een minister. 3 auto. Dan 3 buitenvrouw. En dan vind ik het niet erg. Een minister mag hebben 20 buitenvrouw. En mag hebben 50 buitenvrouw. Maar niet op staatskosten. De minister die zie. Minister Financiën. De taki sanip. Sap ze taki. Want ik wil graag een lijst zien toch. Maar op een lijst. Mi wan she ome wagi ik gebruik politiek. Want de minister die zie. Alle de vrouw ik denk het op staatskosten. Alle de vrouw ving. Tek 60 moet terug. 7 maanden terug. Na een jaar terug. De deen in moro heeschaal. En wat de dames na 4e ilomilo. Maar hij schaal minister. Dat moet je ook zeggen toch? En een minister is zo verliefd. Dat bepaalde herfamilie en potaro kononude. Wanneer hij op het ministerie gaat, zijn de eerste 3 uurtjes. 4 uurtjes na zo sectori. Ja, heeft een baggy. Ja, Angela toch? Ja, ja. Nee, ze moeten extra tanken.
Maar ze heeft ook een tank meegenomen. En ja. Nee. Want we gaan naar die kerry. En ik zei nog, kan ik bestelbon drapen toch? Dus zet ik me. Tak alai 50 liter tank. Of wat, dat we ook onder passie dat we lying. Ja. Nee, maar als ik naar Kommerwijnen ga. Jongen. Ik ga me niet helpen, no? Oké, no span. Moet zetten trafastie. Minister. Ja, dat wordt er wel getankt, ja. Hoeveel miljoenen? Of staatskosten. Er wordt ook miljoenen getankt. Minister. Voor wat? Wat is het productie van die 1400 auto's en benzine voor die arme Surinamers? Voor die arme mensen. Mensen zijn niet veilig meer. En u zegt het gewoon. 1400 auto's worden door de politie getankt. En 1400 auto's die tanken zoveel miljoen SRD. Wanneer u over ministerie praat over alle ministeries. Of zet het op Facebook. Of publiceer het. Laat de mensen weten hoeveel een ministerie tankt. Openbaarheid van bestuur. Dat heeft uw president beloofd. Waar is die wet? En ik vraag alle DNA-leden. Maak jullie mond openen. Maak jullie mond openen DNA. Maar bespreek na kusin niet in DNA. Wat die DNA-leden. Wat ze niet vertellen. Want de young brede de go take the money. De young carry chicken de go take the money. En ook een aantal ministers. Ze kopen brood, gaan ze dat ook zelf innen. En ala musa minister repota money. Amonek ba, so nyang. De ene koopt chocolade, die andere koopt nog chocolade met noten. Die andere koopt chocolade Mars. En zo is men bezig. Dus minister Financiën, ik heb een groot verzoek. En als ik die wil publiceren, app me, dat zet ik het. Of laat iemand me appen, dat zet ik het. Want er is nooit geld. Maar u kunt nog niet Sranan wijzen wat zijn de inkomsten van de staat. Maar ondertussen, ik weet waar die miljoenen gaan. Ik heb het toch vaker gezegd. Jullie kunnen niet eens dat apparaat kopen, of zo'n apparaat kopen. Hou me ten goed door mensen. Van zanderij. Maar er komt elke maand miljoenen in kas. Zelfs vliegtuigen dat jullie niet eens weten die voorbij gaan, storten op jullie rekening. Pay the money ego. Minister Financiën. Tega mago lukut op een rekening. Maar toch maar, ota plain die sipsa. En dan wordt gestort. Waar gaan al die miljoenen? En nog steeds niet hebben jullie een goede apparaat kunnen kopen. Nog steeds gaan vliegtuigen langs en men weet het niet. Er is geen controle. Maar er wordt miljoenen gestort. Maar waar gaan die gelden? Kunt u ons verklaren waar al die miljoenen van staatsolie gaan? Want u zegt, u geeft nog subsidie aan EBS, 10 miljoen per dag nog mensen. Apiste weer met broeia. U geeft nog steeds subsidie. En energie is nog steeds duur. Ondernemers gaan kapot. Ondernemers moeten koelers uitdoen, want energie is duur.
woonhuizen krijgen, niet eens met 2 airco's aan 3000, 4000 per maand om te betalen. Dat soort subsidie, EBS. En dan zie je minister van Economische Zaken, die komt uitleggen, heb ik gelezen ergens op, ik was Star News of zo. Die minister heeft geen clue. Je hebt nooit een supermarkt gedraaid. Je hebt niet eens een warm gedraaid. Je hebt niet eens een koeko osso gedraaid. Je weet niet eens hoe poffertjes wordt gemaakt. Dan kom je uitleggen, ja, bedrijven mogen niet overdrijven en zo. Lookie visie, jongen. Kom een keertje uitleggen. Ja toch? Heb je ooit met supermarkthouders vergaderd? Heb je met ondernemers vergaderd? Die families van jou, of die vrienden van jou? Ga naar Kamer van Koophandel. Ga naar KKF. En laat ze vergadering van je houden. Dan ga je die bommen zien die daar gaan schieten. Mede jullie naar KKF. Je hele bestuur of je hele directeur allemaal daar. Dan ga je bommen zien schieten bij KKF. Ze gaan je direct op je plaats zetten. Denk je dat je vanuit een bureau een bedrijf draait? Denk je vanuit een iPad een bedrijf draait? Denk je dat we de hele dag vergaderen landbouwer kunnen worden? Je kent het leven van een landbouwer niet. Je weet niet eens hoeveel energie erin gaat. Net als die minister van LVV. Die krijgt mest uit Marokko, volgens mij welke land dan ook. Die verdeelt aan vrienden en kennissen. Mensen moeten in rijen staan voor een zak stof. Er worden apparaten verdeeld van mensen die al 10 keer apparaten hebben gehad. En landbouwers die elke dag planten. Landbouwers die elke dag moeten oosten. Die krijgen nooit wat. Want ze zijn geen bellenlikkers als mij. Maar jullie krijgen zoveel uit India, volgens mij uit Iran hebben jullie gehad. Elke regering heeft het gehad. Maar jullie willen politiek daarmee bedrijven. Politiek. Dan hoe wil je een landbouw schuur gaan worden in Suriname? Met jullie mond. Denk je dat je landbouwschuur wil worden? Jullie allemaal die schreeuwen landbouwschuur, landbouwschuur. Denk je dat je met je mond een landbouwschuur gaat? Ga op een veld. Ga naar realiteit. Ga naar de man zijn ploeter in landbouw. Voor prani. Dat zetten jullie mensen te gebruiken en te misbruiken politiek. Jullie spelen mensen uit politiek. En nu moeten we voor peper 8.000 en 9.000 betalen. Ik ben toch naar zondagmorgen gegaan. Ik ben naar zondagmorgen gegaan toch? Moet je de mensen daar uitschelden? Maar wanneer de realiteit hoort, minister. Niet van een paar vriendjes van jou. Of een paar mensen die komen zeggen van hoe geweldig ze geplant hebben. Kom kijken. Kom kijken naar 5 hectare. Ik mag geen sensatie afwezen. Dat heb ik wat doen aan Chisani. Kom kijken 5 hectare tijerblad. Kom kijken 5 hectare naar kool. En dan kom je naar die gasten van me luisteren. Niet van een bureau. En dan zit je mes te verdelen aan vrienden en familie. En mensen die aan een waterpomp gaan, die bijna 10 waterpomp en die verkoopt voor een andere landbouwer. Mensen krijgen meststoffen, die verkopen, want ze hebben niet eens een landbouwgrond. Ze hebben nooit geplant, omdat ze gewoon voorzitter zijn van een soort landbouworganisatie, coöperatie. Maken ook misbruik van de situatie. Ik heb ze allemaal door. Gaat toch? Want ik ga bijna elke dag bij een andere landbouwer. Want jullie zouden redden
Jullie zouden het landbouw redden. Jullie zouden het anders doen. Maar Saudi. Die landbouw. Saudi. Naar Nigeria. Wordt er daar ook politiek ermee bedreven? Want water is dit, dat is dit. Dan heb je een aantal grappenmakers in Nigeria. Die ook politiek bedrijven met rijstil. Sluizen worden gemaakt van miljoenen. Ook vriendjespolitiek gegeven aan vriendjes. Kijk hoe lang een bedrijf bezig is dan met een paar pompen. Is dat politiek? Minister LVV, ik vraag via mijn medium, mijn social media aan u. Is dat politiek? Bel me, laat me je antwoord geven. Of geef me antwoord. En bel me nog. Wil je niet op mijn live komen? En dan leg je die Nigerianen uit. Waarom er nog geen water naar binnen kan komen. Waar is het zoetwaterkanaal? Wat gebeurt met die sluizen? Of is het een paar klins daar die alles moeten beheersen? En die kleine boeren kapot maken? Waar is die grote man van die boerenvoorzitter daar? Hebben jullie hem ook ingepalmd? Hebben jullie hem ook omgekocht? Want ik hoor hem niet. En zo probeer ook de media allemaal om te kopen. Regering. En ze zijn ook al verkocht. Ze zijn al verkocht, mensen. Daarom kunnen ze hun mond niet openmaken. Daarom de vragen die ze stellen. Ze kunnen ook niet aan de minister. Anders krijgen ze hun maandelijkse vergoeding niet. Ze krijgen hun maandelijkse vergoeding niet in een envelop. Dat is die geheime rekening. Dat zijn die geheime rekeningen. En dan hoor je ook. Als je naar bepaalde gasten luistert, jongen. Als je naar de voorzitter van NPS luistert. Ik vraag mijn gemoede af. Dan heb ik het niet over die NPS'ers. Een aantal van ze hoor. Ik vraag aan deze voorzitter van de NPS. Je kan niet bedanken. Hoor. Je kan geen plaats maken voor een jonge NPS'er die de idealen van de NPS nog kan redden. Want we hebben gezien toch, jullie schreeuwen elke keer onafhankelijk door de NPS. Wat hebben jullie gedaan voor het arme volk? Als NPS. Want jullie waren voorstander van onafhankelijkheid. Mooi. Wat hebben jullie niet kapot gemaakt? Dat moeten jullie zelf een keertje met Sranan gaan delen. Kom dee, tak jereno, sorry. Mensen, er zijn heel wat dingen fout gegaan bij ons. NPS, kom, die tegen volk. Tak jereno. We hebben onafhankelijk, maar hier is fout gegaan, dat is fout gegaan, dat is fout gegaan. Hoeveel miljoenen hebben jullie niet verspeeld? Hoeveel miljoenen niet? Hoeveel miljoenen niet? Wat heeft de NPS gedaan voor het binnenland? Want jullie hadden de meeste stemmen. Vergeet niet, NPS. Ik ken mijn geschiedenis. En ik hoop dat veel mensen hun geschiedenis ook kennen. Wat hebben jullie precies gedaan? Aan de ontwikkeling van het binnenland. Vragen jullie. Mensen, vragen jullie de NPS-voorzitter. Want ze schreeuwen, ze hebben prinses gebracht van het binnenland. Met Aksunu. Om een jari NPS bij het binnenland. Wat hebben ze gedaan voor binnenland?
En ze kregen de meeste knikkers daar. Ik hoop dat iemand me antwoord kan geven. Mensen, uno carmi kondre banana republiek era. Wat is het probleem aan mij? No carmi kondre banana republiek. Alsjeblieft niet. Weet u waarom? En ik ga je zeggen waarom. En voor mijn nieuwe volgers ga ik het herhalen. Mishi hergrond tapu babena. Mi free hergrond tapu, mi roka iwan tu grond tapu. En daarom mi loop Sranan. En daarom mi no kenki mi paspoort. En daarom mi no tek Holland paspoort toe. En daarom mi no tek Brasson paspoort toe. Sranan moro sweet kondre. Onthoud dat die. Uno kos a kondre mama. O straf you. No kar you kondre banana republiek. A kondre o straf you. Nocha negatief taki. Gi mama Sranan. Mama Sranan. Nou a sweet kondre. Wis angre kiriu. You gonna any libisma. Yo fenwa frok tu fiang. Yo fenwa pretinya fiang. No karu kondre mama republiek era. No kare era. De man zei kosa kondre. Inishi zei sanga ding. Sa karma etek ding. Ayaya fa kondre. O straf you. Mi lop mi kondre. Mi lop mi sma fa kondre. En mo tan taki telek wo tan change ina kondre. U lobu stref ina kondre. Ja te let wan redikandra. Da redikandra e brudo. Somi ate e brudo era. Te wa mai kos mi kondre. No kos you mama kondre. Pe you geboren. Pe you grow. No denk dat ik dat wan tra kondre. Maleri. Fu sabu you doti. Want mama doti. Mama Sranan doti. Na wa tranga doti. Tak unu e broku kondre. Na Sranan man. We broku kondre. Ma uno sabi a krakti fa kondre. Uno sabi a tranga fa yeye. Nanga boom fa kondre. Want if je zo gap on boom nanga kondre disi. Ya ala de yara. Ine pina. If je sap charing. Na let fasi. Ya ala de. Ik denk dat je ook de. Na wat tra kondre. Dat is sansa je doe in a sweetie kondre disi. Yo ma doe na Holland. Yo ma doe na Afrika. Yo ma doe na India. Yo ma doe na Indonesia. Nunca nooit. Mi nou waka ina kondre. Mi waka me kondre. Dus no kos mi kondre. If you know wani. No tak laulo san. Hoor you mofo. Tek you kragi you strefi. Maar if you love you kondre. Tek wan wet grasi. Of wan karbasi. Nanga kouru watra. De tak nanga gro mama. Do yo shifa yo gro in denki. Yoshi. De shi smai me grap. Het tekasane me grap. Daarom zeg ik toch. Het is een VHP toch. Je ziet duidelijke verdeeldheid. Je constateert zodanige verdeeldheid nu. Maar mensen, uno praat hoe schrijven. Laat de VHP jullie niet verdelen. We hebben elkaar nodig als mensen. We leven, we eten, we kopen van elkaar. En we leven van elkaar.
No mek de mancha verdeeldheid kon doen. Wanneer man zo politiek gewin, de mancha pratikong, fuko moro gudu gideng man. De chamars, de chaprahas, zij jumpen in alle de politiek partij. Nane bana da ichara pratikong juno. De mapo agenda, sakane yuno sabi. Maar mek verkiezing kon yoshi de agenda. Yoshi vanaf januari om ik grader orij ineens. De moet dikkie passie zomaar. Zonder een visie. Goluku van de passie sumo. Wa passie mek jaso na telefoonkanaal of per karasan. A passie ebi das me ringen ng alambada. Minasa efa passie bas refi. Passie hor watra. Dat na de mans beleid. Wa minister be takik ba, tako straf uno. 48 jari, de mij straf uno. En want zij nog steeds niet volwassen. Ga aantal wegen. Normale betegelwegen zijn de kost kan de 20-30.000. Nee, money no maar mek dat betok. Small sabi toch. Want een vierkante meter kost 80 SRD. Om het weg te halen en te zetten kost het 125 SRD. Weet je hoeveel mensen aan het werk zouden zijn in al die projecten? Zo zet de tegelbakken netjes in afvoer alle tegelen, minister. Minister, alle de passies zijn hoor watra. Nou wat tractor of de maikare wat bermschrijver. Tak wagi kan rij netjes. Maar nee, bewust wel die bawatra tapa asfalt, ta asfalt broko, da want de chamar funo, muskis roko, want de klein funo, muskis roko, miljoen mus gwe baka. Dat doen jullie bewust. Want drie tembe de, no want de berm no kritak ala watra gwa si. Zo zijn jullie en zo gaan jullie blijven, jullie chamars. Zo gaan jullie blijven. Landvernietigers. Dat teu sikimim sar uno. Ik weet het. Ik ben van Rangula weg. Ik ben elke dag in Rangula weg. Ik weet het. We kudus refi. Harpe. Chamare harpe. We harpe no mo. Mensen, lukusan ang asa de mabisa. De verkiezing kom. Inom skreki te opa stembiljet. De yoshi so Sofia pio stem. So fara de man se gwana nga geistiera. Lukbom a watra se yo dringi. Te gwana stembiro. Dat de mo prat watra nga yang. Lukbong. Was ze zijn bezig? Black magic o tekunu. Deze de mij offer kom. Na fu hora makti. Gomite de bigi money sa de mamyara. Dara tego. Mo bigi tego no. Mo na kuamchi info. Tego te kastabil. Na kendrilisi. Was ze zijn bezig? Tapia je fácil. Want de probeer me. If we want change, look at the new alternative. Give them een kans. En laat de DNA de nieuwe wetten maken. Laat ze wet maken wanneer een president wordt geplaatst. Als hij het niet doet, dat binnen een jaar een referendum wordt gehouden, dat die president wordt opgedonderd. Opgedonderd.
Laat me zien welke DNA een wetsvoorstel indient. Laat me zien welke DNA-leden een wet kan indienen wanneer een minister niet voldoet in een jaar en niet een jaarplan heeft. Opdonderen met een referendum of met een stemming. Maar nee, zelfs de DNA-leden hebben belangen. Denk je dat ze zo'n wet voor jullie gaan maken? Denk je dat ze zo'n wet voor jullie gaan indienen? Er zijn ook akkalwetten daar. De man in gebruiking. Maar ze willen wel een wet aannemen. Ja toch? Nou lijkt ik deed het schrijven in pai BTW. Je deed ba. In go pai BTW. Want deed kisi BTW. Beri BTW. Alles aan BTW. Maar casino, na go to, na BTW. Volgens mij over meer. Maar tijd deed volgens mij, ja, bij BTW. Een verdeeldheid. Family and friends. President. U had zoveel beloofd in Nederland. In Asafo, de jongeren. Er is niets van geworden. Zijn die statuten teruggedraaid van staatsolie? Hebben die statuten weer gewijzigd naar het oude? Want iedereen is vergeten. Iedereen is SLM-kwestie vergeten. Iedereen is vergeten waar de gelden van SLM zijn gegaan. Iedereen is vergeten surfen. Iedereen is vergeten dat er gelden worden gestort in Amerika op een NV. Iedereen is vergeten. Jullie zullen weer ABOP stemmen. Mensen van Rangula weg. Mensen van Latour. Mensen van Tamega. Mensen van Meerzorg. Iedereen. Jullie moeten weer op ABOP stemmen. Op diezelfde gasten. Want je moet niet die show van canapé kijken met de president hoor. Het is een toneelstuk. Want er komt verkiezing. We volgen dit aan niet. Die hele show van canapé met de president. Je kent het show toch? Je is maar boeken toch Laura en Hardy. Suske en Wiske. Na de soort show dat je ziet dadelijk in Indiana. Want iedereen wil politiek scoren. Net als verleden toch? Een hele show. Ja, NDP kan die vergaderen vanwege de doden. Show! Show! Show, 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 show. Zeg je dat ze met de mensen een hart hebben? Echt niet. Is politieke gewin. Alleen maar show. Vergadering door kunnen gaan. En meneer B kijkt. Is duidelijk misbruik maken. Want de vergadering kan niet doorgaan. We moeten mededeling vertonen mensen. We voelen ze emotioneel. Zo Larry Cook. Al die grappenmakers daar die daar zitten. Alleen maar Larry Cook. Om zand te strooien voor het volk. Ja, we menen dat het is maar bellen. Ja, samakayo. We menen hoor. Inoshitaku. Udanga yo. Udanga uno. Dan de next danga uno. Next danga uno. Door verzamel money. Door payo. De berekening. Ach, dan kunnen ze weer 1000, 2000 stemmen halen. Dan heb ik gescoord. En zo politiek. Dat is hun politiek van denken. Dat doen ze ook. Je wordt soms stil van al die dingen die ze doen.
Je wordt stil om te kijken Ay, mi God. Diaspora, Rabbi Maka. Suriname is economisch stabiel. Ook een soort halfhoofd. Nou, kom Arca Voices even. Maar even, hè. Dames en heren. Beste bijzondies, namens de diaspora gemeenschap, namens Kenniskring Nederland Suriname. Mensen van diaspora. Laat me jullie wat vertellen. Kade uno sap etetap diaspora des man Holland, Arkiboom. Want me shide man Robby Makai bigi mek propaganda na diaspora. En neem deze als fake news, diaspora Nederland. Kade walo funa kis briefing ba in een brievenbus. Des masa abi gronja diaspora. Des masa abi osoja diaspora. Kade walo Arkiboom kade walo fu ekis briefing ba in een brievenbus. Jullie zijn verkocht. Hoe ben vertrouwen aan die no? Hoe ben vertrouwen regeren die no diaspora? Hoe seri kaba? Hoe seri kaba? Dat die wat moet If unu wa ondersteunen regering die si baka, zijn jullie dubbel verkocht. Wanneer u deze keer niet kiezen voor een regering, dat alle money zou roken dat per jaren, sa chibri onder bedi, sa spart chunso, en wap oso nga jari jai Sranan, u seri kaba. U go onderzoek zei psanonude. U go onderzoek de man zei wakaja na belastingkantoor. Ugoluku smai wakaja na hypotheekkantoor. En wie alle informatie komt inwinnen van jullie hier in Suriname. Dan mag het op een stichting staan. Het mag op een NV staan. Jullie zijn allemaal verkocht. Dat is hun diaspora beleid. En neem het als fake news. Jullie zullen een keertje dankbaar zijn wat ik jullie zeg. Jullie zullen een keertje dankbaar zijn. En ik weet dat velen me gaan uitschelden. Maar ik zeg het aan jullie als fake news. Dat je wat me tekenen. Ik wil iedereen bedanken die mij shared. En delen jullie mijn video. Delen jullie mijn page. Like mijn page. En de mensen die me ook uitschelden, delen jullie ook. De waarheid is hard. Maar milobono. Uno broka kondre, uno kosa kondre. Uno mustakang usrefi, da useta kondre. Ik wil iedereen bedanken die mijn live heeft gevolgd en die me gaat sharen. One sweet day, een goede avond, een goede morgen. Ik zie 2 mensen uit China. Ik zie 1 uit Maleisië. Ik wil ook bedanken de mensen die mij hebben bijgestaan met 1 minuut stilte. Maar lobby mensen. Blijf sharen, blijf volgen. En ondersteunen jullie wie Sranan. Ideologie. Binnenkort krijgen jullie alles op wie Sranan page. En ook op mijn page ga ik het sharen. Ciao, ciao.